Wie zit er naast mij op de barkruk? Ja, ik ben Josma van Belzen, woonachtig hier in het mooie Goes, 32 lentes jong. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Ja, dat gaan we zeker proberen. Tuurlijk. Eentje met zeekraal erin? Als echte Zeeuw, dan moeten we dat natuurlijk altijd wel proberen, hè? Oké, nou, Dankjewel. je ziet het Zeeuws geluk op de barkruk. Ja. Als we het hebben over geluk, geluksmomenten, heel klein of heel groot. Kort geleden of lang geleden, waar denk je dan aan? Nou ja, binnen het gezin natuurlijk heel veel momenten in je leven waarin je geluksmomenten hebt. Maar dat is vanzelfsprekend. Dat zijn vanzelfsprekende dingen. Ik heb onlangs wel een heel mooi geluksmoment voor mezelf gehad. Ik doe graag hardlopen en steeds een stapje verder. En afgelopen september heb ik 60 kilometer gelopen met obstakels. Dus in 9,5 uur tijd daar bezig geweest. Nou, na 9,5 uur over een finishlijn komen. En waar heb je dat gedaan? Ja, dat is net over de grens in Gent. Een heel parcours. En dan na 9,5 uur finishen. Dat is... Is het een soort Ironman-achtig iets? Ja, dat iets? klopt. Ja, het is van Strong Viking noemen ze het. Een hele organisatie zit erachter. Lopen. Soms ook een beetje zwemmen zit er ook in. Dus hard werken op een hele dag. Ik zou zeggen, laat je spierballen eens zien, maar dat zit meer in de benen waarschijnlijk. Het zijn ook armen, maar het zijn ook de benen die... alles moet meewerken op zo'n dag. Dat is verder dan een marathon. Dat klopt, ja. En die obstakels, wat is dat dan? Nou, het kan zijn zwemmen. Het kan zijn ergens overheen klauteren. Maar heel vaak zit er ook modder in. Dus het is ook vaak vies thuiskomen. Dus ik neem ook wel wat modder mee naar huis. Maar het zijn wel ondertussen lopen er ook nog andere mensen natuurlijk. Dus die zitten in de weg. Ja, die zitten soms ook wel in de weg. Want soms wil je harder dan dat de rest dan gaat natuurlijk. Maar je doet het ook samen. Hè. Het is een teamprestatie. Ja. En wat is dan het geluksmoment? Dat je lekker door de modder gaat of het moment dat je de finish ziet? Ja, door de modder gaan is dan toch ook wel heel erg leuk. Maar het moment van finishen en dan stonden de vrouwen en kinderen daar mij op te wachten. Ja, dat is fenomenaal. Ja, nou, nog steeds een kleine kippenvel krijg ik ervan. En trots waarschijnlijk. Ja, ook nog. Ja. En dan een medaille? Een hele grote medaille gekregen. Die hangt heel mooi in de woonkamer. Dus daar kunnen we af en toe naar kijken. En natuurlijk vertellen over die mooie prestatie. En dan kun je nu op je lauweren rusten. En nu kunnen we het heel even rustig aan doen, maar de volgende uitdagingen staan uiteraard alweer klaar. En dat wordt? Ja, we gaan dit jaar weer 60 doen en de week daarna gaan we de kustmarathon lopen. Dus ook die heb ik dit jaar ook gedaan, maar volgend jaar gaan we daar ook weer een schepje bovenop doen. Nou, heel veel succes. Dankjewel. En nog heel veel mooie momenten toegewenst. Dankjewel. Geluk is tevreden zijn met wat je hebt. En dat zit niet in geld of wat. Het kan een mooie fietstocht zijn. Buiten in de natuur. Dat is geluk. En een leuk leven met mijn man. Geluk is voor mij dat je alles mee hebt. En dat je alles kan en mag doen. Ja, ik ben ziek geweest. Dus voor mij is geluk op het moment heel veel. Genieten van de dag. Wat je kan. Wie zit er naast mij op de kruk? Ik ben Ivanka de Reus en ik kom uit Grootschermer en ik ben 20 jaar. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Die wil ik wel proeven. Ja? Nou, Veerle maakt er een voor je klaar. Kunnen wij ondertussen even praten over jouw geluksmomentje? Of misschien is het een heel groot moment. Waar denk je dan aan? Nou, waar ik aan moet denken als eerste is dat ik heb meegedaan aan Nederlands kampioenschap timmeren, bouwtimmeren. En dat zijn, het zijn zo allemaal wedstrijden van horeca tot fysiologie tot bouwtimmeren. En daar mocht ik aan meedoen, daar mocht ik me voor kwalificeren. En de eerste keer dat ik daaraan meedeed, werd ik ook gelijk eerste. En dat was wel een geluksmomentje, ja. Welke opleiding volg je? Ik volg nu bouwtimmeren op het ESPEC en het Talland College in Heergewaard. Ik kom uit Noord-Holland. En dat doe ik nu 3-4 jaar. En ik ben nu doorgestroomd. Ik heb 1 diploma gehaald. Dat is voor allround timmerman niveau 3. En nu ben ik bezig met niveau 4. Ja, het heet nog altijd timmerman, hè? Ja, dat gaat niet veranderen, denk ik. Nee. En wat moest je maken op de wedstrijd? Wij moesten een kapconstructie maken. En het is een kapconstructie die met wat ingewikkelde hoeken in elkaar wordt gezet. Maar niet in je eentje? Jawel, ja. In je eentje? Ja, en daar krijg je een aantal uur voor. En je krijgt een tekening waar maar een bepaalde maat op staan. Dus heel veel dingen zijn niet vrijgegeven. Dus je wist niet van tevoren wat je moest gaan maken? Nee. Je traint... Heb je een beetje hartkloppen? Ja, dat is best zweten. Ja, in totaal was dat 3 dagen, dacht ik. En dat zoveel uur per dag.
En slaap je dan in die tussenliggende dagen? Ja, Ja, Ze toch moet wel wel? slapen, ja. Ja? Niet Ja. dat je wakker lag voor de volgende ochtend? Nou, je had wel wat spanning, zeker weten. Maar dat maakt het ook wel weer extra leuk als je wint. En hoe gaat het dan? Want dan ben je op een gegeven moment klaar of de tijd is om. Ja, En dan gaan ze het jureren. ja. Je hebt onderdelen. Dus eerst aftekenen op je een uitslag maken heet dat dan. En dan op je hout aftekenen. Daarna zagen en dan in elkaar zetten. En als je dan 1 ronde hebt gedaan, dan moet je hem laten controleren bij de jury. En dan mag je daar niks meer aan doen, anders krijg je strafpunten. En dan komt dit moment dat ze het bekend gaan maken. Ja. Hoe ging dat? Nou ja, de zaal zit vol. Je komt oplopen met je team. Want van iedereen heb je natuurlijk ook bepaalde mensen die een beroep doen. En dan word je op een gegeven moment opgeroepen. Nou, dat is wel kicken. Absoluut. Ja, dat is heel heel de leuk. zaal gaat dan tekeer. Ja, tuurlijk. En allemaal mensen die kijken op livestream of wat dan ook. Nou, en dan gaat het balletje rollen en komt het op social media. Nou, gek huis. En dan kreeg je een gouden hamer. Gewoon een gouden medaille. Oh ja. Ja. Nou, moet ik jou nog vragen wat je wil worden? Nou, ik denk timmerman. Ja. Geluk. Ja, dat is niet zo'n makkelijke vraag. Geluk is ja, goede gezondheid. Dat het goed gaat met de kinderen. Dat het met mijn familie goed gaat. Ja, dat is voor mij het ultieme geluk. Gezondheid is denk ik een grote. De mensen om je heen. En je goed voelen, denk ik. Daarvoor gaan, ja. Ja, wat is geluk? Ja, dat je lekker in je vel zit, dat je happy voelt, dat je leuke dingen doet. Ik kan een heleboel zeggen als je binnenkijkt wat je allemaal hebt en doet en kan. Dan heb ik niks te klagen. Mooi weer, en je gaat lekker toeren en je komt bij je vriendinnen tegen. Kun je lekker kletsen. En dan gaan we nog eens wat lekkers halen voor bij de koffie. En dan ga ik weer naar huis. Wie zit er naast mij op de barkruk? Esther Marks en ik kom uit Koudekerken. Lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ja, natuurlijk. Ja? Veerle maakt er een. Veerle heeft hem zelf al klaar. Oh, heerlijk. Dankjewel. Als we het hebben over geluksmomenten, hele grote of juist hele kleine, lang geleden of van kort geleden, wat denk je dan aan? Ja, ik moest eigenlijk aan vandaag denken. Ik stond vandaag voor een groep. Ik geef opleidingen in gedragsverandering. En, ben je docent? Ja, voor de opleiding wel, ja. En wij werken dus met gedragstraining. En ik had vandaag een aantal vrouwen bij me die ik dat ook ging leren. En ik vond het heel mooi om te zien hoe zij met elkaar en ook met mij en met de andere mensen in de groep zo ontzettend konden verbinden. En dat, wat noem je dan verbinden? Ja, dat we echt tot een kern konden komen in hoe zij zich voelen en hoe zij in de opleiding zichzelf neer konden zetten als trainer. En dat ze eigenlijk zo ontzettend blij werden van wat wij daar aan het doen waren. En ja, dat maakte mij ook eigenlijk heel erg gelukkig. Ja, en welk moment was dan dat jij dacht, dat ik ze eigenlijk meteen zag oefenen met alles wat we ze net daarvoor hadden geleerd. En dat ze dat in de praktijk gingen brengen en met heel veel lol dat dan ook meteen probeerden toe te passen. Ze zijn allemaal geslaagd? Ja, tuurlijk. Ja? Ja. Ja.